Even in beweging blijven, jongens. Oké, dan geef ik knieën omhoog. Ja, ze moet hard trekken natuurlijk. Armen omhoog. Wat voor club is dit? Dit is Snake Beweegt. Oh, dat is wel duidelijk. Ja, dat dacht ik ook, ja. Mooi, hè? Ja. En het is weer pittige omstandigheden. Ja, het is weer koud. Ja. Maar we gaan gewoon door. Weer of geen weer. En wat voor oefening staan er al op het programma? Van alles, vooral interval vandaag. Je gaat er een beetje aan hangen en dan ga je de heuvel, gaat iets de heuvel oplopen. Niet te veel hangen, hè? Ze moeten wel kunnen lopen. Ja? Dit ziet eruit als een oneerlijke oefening. Ja, vind ik ook. Op mijn leeftijd, over de 80, nee, dat is niks waard. Ja, wat kun je omschrijven? Wat is er snoffelijk om? Nou, om bewegen, om goed te blijven. Dat ik er 10 jaar jonger uit blijf zien dan ik nou ben. Dus, en dat lukt redelijk. Maar dit bevalt al iedere week. En 's morgens een half uur roeien voor mij, iedere morgen. En dan blijf je redelijk. Dus ik kijk volgende week mijn verjaardag vieren. Ja, het is een hartstikke leuke groep. Ja, het is echt superleuk. Het is heel jammer dat er een paar afgevallen zijn door blessures en omstandigheden. Dus er waren 2 echtparen bij en dan nog een aantal door blessures kunnen die er nu dus niet zijn. Dus ja, niet door de blessures hier. Dat is niet hier gekomen hoor. Is het echt leuk om hier mooi te doen? Ja, prachtig. Hier alleen ga je net heen, no? Maar dit was zeker net. Maar als je maar een groep, dan ga je het ook praten en dan doe je het, no? En dan geniet je ook weer. En hoe viel je? Lekker. Hele lichaam met je broeken. En dan toen werd het resten, no? Ja, joh, is die niet zo lekker voor de camera te boksen? Oh, ja. Dat weet ik net niet. Oh ja. Let's get physical, physical. I wanna get physical. Let's get into physical. Let me hear your body talk. Hoe wie jouw conditie voor deze groep? Ah, die wie echt net verkeerd, maar het kon wel wat beter. Dus ik doe dit, thesis, waar is volleyballen, dus ik probeer wel wat er aan te doen. En als het op peil blijft, ben ik al lang blij. En hoe viel je? Hartstikke goed. Ja, prima. Ja. Ik met dit waar, lekker. Even eruit. Ik ga niks horen. Ja, en ze zei, je bent naar de leeftijd verregen, no? Maar na je weken word ik 84. Zie je? Ja. Nou, je kan naar de pool best mooi komen. Ja, Man, nou, dit is een kwaai niet in dit. Nou. Dat komt van deze gymnastiek, no? Ja, hè? Maar doe dan maar. Ik ben ongeveer 84, die meeste. Ja, dan is het al 100.